sorry. Ik weet niet of ik hem gaan uitkrijgen. Het is zo wegtrekken. Maar dit lijkt zo'n spierhaai, dat is bijna vinnig. Spierhaai? Ik neem maar een stukje film. Mensen zien altijd een spotje, hij gaat die hele tijd onder die boot, hij is bijna lui. Hierdie spierhaai, dat is net, hij beweegt net daar. Hij mag net soos 'n skootkabel, ja. Ja, gaan haai hoor. Dat is nou. Goed, dit is baie vinnig. Pak maar net sien dan. Met hierdie vlak water, dan beweeg hy lekker. Yes. En goed, dat is... Wat er nou goed kan meneer waar je ook gevangen wordt, maar kijk. Hij stampt met mijn kop. Ja, goed. Amper maar geen idee. Dat is 15 kilo kabeljauw gehad. Je mag net zoals een spot. Ik heb ook veel spot. Hoe dan niet van waar zit het kabeljauw? Hoe dat is zo? Maar je moet deel lopen. Ja, nee. Spaß, hè? En een neerkomt is van de worst. Wat snaaks is bij hierdie haie is, hy gaan om die hele boot om, maar hy gaan precies daar waar jy hom gehaak het, sal hy weer uitkom. Ja, hy weet precies dus daar, hy gaan weer. Dat is jou. Dankie. Dat is spot. Dat is een haie, maar praat niet te vroeg. Baie keer dan druk die haie skielik. Juniors? Oké, dan leef. Bronzie as. Ja. Julle kan begin. Nee, moet zijn het erstmal. En toets hierbij. Ja, hij is muskel. Deutsch? Muskel. Wat zie je met spierhaai? Een spierhaai. Spier, oké. Smooth hound shark in English. Jezus, lekker ja. Ja, ik heb ook gezegd.